Maar het is leuk misschien om nog één keer dat de gasten allemaal goed voor Els speciaal zingen. In verhaal leed het geld. Want er is weer een nieuwe morgen. Wat de dagen brengen maar. Of onnoemelijk speciaal voor Elfia, omdat ze 60 is geworden. We hebben al langs ons lief, hebben we al gezongen. Hebben we al gezongen bij Els? Ik geloof het niet van. Nee? Hebben we er nog niet gezongen? Nou, laten we pakken. Ja? Hebben ze er niet bij Els gezongen? Lang zo geleden. Aangenomen. De wiels pas aangenomen in de afval als ze minimaal 20 pilsjes wegtikken. Dus aangenomen. 60 jaar en zo is het leven, dat is een breggetje. Wat lief? Dat vliegt voorbij. Dat vliegt voorbij? Oh, ik ben bijna 30, maar ik vind het fijn nu. Dat is 60 pils wel. Ja? Ja, maar dan is er zo'n kaart. Not
dus lang maar gereden. Els zei goed die moet ook, dus ik zorg dat die deur vast. Nou, lekker. Zo. Nou, heerlijk.